Goedenavond, ik ben Jet en ik film vanavond voor jullie de dodenherdenking in Oostburg. Kent u iemand waar u tijdens de 2 minuten stilte aan hebt gedacht? Ja, meerdere. De mensen uit Oostburg vroeger, de verhalen van de familie van mijn vrouw. Maar ik denk ook aan de mensen die gesneuveld zijn tijdens mijn missie. En dat zijn er op dat moment 2 Nederlanders. En dat is één heet Raviv van Rensen en de andere Jeffrey Broeder. Ja, ik denk dat geen enkele oorlog goed is. Dus ja, het blijft verschrikkelijk hoe mensen met elkaar kunnen omgaan. Ja, daarom moeten we blijven herdenken. En in Oostburg vind ik het altijd heel mooi. Dus met die namenlijst van al die namen en dan zeker de leeftijden die genoemd worden, dat doet voor iedereen in het publiek doet dat iets. En ook de grote herdenkingen, ja, die moeten gewoon blijven herdenken. En wat vindt u het belangrijkste aan 4 en 5 mei? Ja, aan 4 mei toch even stilstaan bij het verleden en bij de slachtoffers, die oorlog en de verschrikking van oorlog. Maar ook dan morgen 5 mei het vrij zijn, dat we toch bewust zijn wat vrijheid is. En dat we met z'n allen dat blijven denken wat vrijheid is. Want het is niet altijd makkelijk. Want wat is de ene vrijheid, daar ligt bij de andere grens. En dan moeten we met z'n allen samen uitkomen. En dat is heel belangrijk om samenhorigheid zo'n 5 mei te vieren. Waarom vindt u het belangrijk om te herdenken? Wat ik belangrijk vind om te herdenken is inderdaad omdat er nog altijd veel nabestaanden zijn van de Tweede Wereldoorlog. Maar ook wat je op dit moment in de wereld ziet, dat het eigenlijk nog steeds nodig is om vrede onder de aandacht te brengen. En waarom bent u bij de organisatie gegaan voor 4 en 5 mei? Ik ben hier al sinds de oprichting en dat is eigenlijk de persoonlijke interesse. En omdat ik, zoals ik net zei, ik vind het heel belangrijk. Het is nog een dagelijks onderwerp in de wereld. En ik vind het belangrijk om deze gedachten door te geven, met name ook aan de jeugd. Daar doen we dan de educatie voor. En wat vindt u het belangrijkst van wat mensen doen op 4 en 5 mei? Ik vind 4 mei dat de mensen eventjes stilstaan met het verleden en met het heden. Zoals ik in mijn toespraak zei, het is nog steeds belangrijk, want we hebben Oekraïne de oorlog heel dichtbij en ook in de Gaza. Dus het houdt eigenlijk nog nooit op. En wat vindt u ervan van wat er in het verleden is gebeurd? Ja, zeg maar de Tweede Wereldoorlog. Hier in de streek bedoel je? Ja. Nou, dat is natuurlijk verschrikkelijk geweest. De beelden, de foto's zien van toen. De verwoestingen hier, dat heeft een heel grote impact gehad met de bevolking hier. De sirenes in de nacht, het branden van een stad, de scherven van het glas. Ik herinner mij wat ik nooit heb gezien, het brood dat uit de hemel viel, de zon die door de wolken brak, de spertijd, een soldaat op wacht, onderduiken in de polder, in verzet of met gesloten ogen zien dat aan het einde van de straat een Joods gezin wordt opgehaald. Ik herinner mij waarover altijd werd gezwegen, de ongemakkelijke waarheid, het spook van het verleden. Ik herinner mij wat ik nooit heb gezien, het feest en de vlaggen in de straat, de jazzmuziek, de chocolade, het dansen met soldaten. Mannen in een blauwe overal lopen naast een kaalgeschoren vrouw. En iemand die zich nooit verzet heeft zegt, ze krijgt wat ze verdient. Ik herinner mij
wat ik nooit heb gezien. Bedankt voor het kijken naar deze video over de dodenherdenking in Oostburg. Tot ziens!